We gaan naar het amateurvoetbal. Afgelopen weekend was er weer een bomvol competitieprogramma. We hebben beelden voor u van 3 wedstrijden. We beginnen op Sportpark Kitskesberg in Remun. In de 4e klasse D speelde EMS een toetswedstrijd tegen Ruiver. En beide ploegen zijn heel goed gestart aan de competitie. Terwijl we kijken naar een aanval van de gasten van Ruiver. Het shot, dat gaat veel langs. Ruiver heeft al 9 keer gescoord in 2 wedstrijden. EMS zelfs al 10 keer. Maar in deze wedstrijd gaat de vogel niet op. Beide ploegen komen niet te scoren in de eerste helft. En in de tweede helft zien we een fraaie actie van Tim Lenze over de rechterkant. Heeft de bal afgegeven naar Erkan Yaziki. En daar zoekt de opening naar Bart van Buggenum. Van Buggenum trekt naar binnen en holt uit. Prachtig zo, dan een prima redding van keeper Jeffrey Jansen van EMS. Een van de vuile routiniers aan de kant van de toesploeg. Met de gemiddelde leeftijd toch wel wat hoger ligt dan bij de angerploeg in de 4e klasse D. Ruiver heeft veel talenten, wonger bij Bart van Buggenum. En daar moeten ze af en toe met horten en stoten tegenhaaien. En dat levert een vrije trap op een gevaarlijke plek voor de Ruiver. Achter de bal van Buggenum. Daar schiet de bal in de korte hoek. Maar Jeffrey Jansen zoog de bal lang en breed aankomen en had hem klem vast. En zo bleef het dus lang 0-0, ook in die tweede helft. Ilias Arsi voor EMS heeft de bal ingekaatst. Wilde misschien wel terug hebben, maar dan komt de bal terug bij Danny Kemkes. En die holt uit, maar het shot is de zaag. En komt bij de hand van keeper Etienne Ottenheim van de Ruiver. 0-0 nog altijd op het scorebord. Balbezit weer voor EMS, voor de toesploeg met Danny Kemkes. Steekt op zijn man uit en geeft de bal aan de zijkant met. En dan moet Moufadou Sama de opening gaan zoeken. Vinden een medespeler. Osama krijgt de bal dan terug. Frommelt hem langs de verdediging en wordt dan neergehold. En het is een penalty. Die Ruiver geloven ze er niks van dat dat een penalty is, maar wordt toch gegeven. En Osama heeft hem versierd en dan gaat Danny Kemkes achter de bal staan. En moet het Jan Ottenheim proberen om de bal tegen te haaien. Dan komt de aanloop en binnen. EMS op voorsprong tegen Ruiver. Het heeft heel lang geduurd tot weer in de tweede helft. Maar een penalty werd gegeven. Dat is wel een klusje waar ze Danny Kemkes kunnen toevertrouwen. 1-0 dus voor de toesploeg. En ze geven dan nog niet op. Balbezit, een prachtige actie dit van Ilias Arsi. En Arsi ziet de bal net over de lat. En dan komt Ruiver met de schrik vrij. Want met 1-0 kan er nog het gebeuren. Een afstandsshot. Van richting veranderd. Dan gaat veel langs. Shot was van Mitso Ravensberg. En dan weer de toesploeg, EMS. Met Kemkes heeft de bal metgegeven. Daar staat Arsi. En Arsi verovert de bal. Op een gevaarlijke plek. Arsi de man uit Kappenoe. Korte hoek. Maar de shot is de zaag. En de redding is vrij van Etienne Ottenheim. En zo kreeg de toesploeg toch wel een grote kans om die voorsprong te verdubbelen. Zolang ze dat niet doen, blijft het gevaarlijk. Want Ruiver kan goed combineren. Zeker die aanvallers. Die weten elkaar blind te vinden. En nu komt de kans. En is dit een overtreding? Ja, zit de scheidsrechter. Vrije trap. Overtreding gemaakt door Dennis Pastoor. En een gele kaart. Daar komt er goed met weg. Want was Bart van Buggenum niet doorgebroken. De vrije trap. Dat dan nog wel als troostprijs voor de Ruiver. Het shot is hel van Yaziki. Maar niet hel genoeg om door de Moeraar te gaan. Dan is ook die kans verkeken voor de Ruiver. Dan kan EMS er misschien nog een keer uitkomen. Misschien via Hussein Arach, de invaller. Daar is erin gekomen. Zoeken naar een medespeler. En dat is de kans. Opnieuw Ilias Arsi. Maar die kreeg hem maar niet voorbij Etienne Ottenheim. Veel kansen gehad in deze wedstrijd. Geen doelpunt. En nog altijd maar de minimale voorsprong voor de toesploeg. Maar dat blijkt dan genoeg te zijn. Want het eindsignaal klinkt. Ruiver verliest bij EMS. En EMS pakt voor de 3e keer op rij een overwinning en staat samen met nog een aantal ploegen in de 4e klasse D op kop. Ook mede dankzij een paar fraaie reddingen van keeper Jeffrey Jansen. Alle 3 tot nu toe allemaal gekiept, dus ja, gaat nog op mijn leeftijd. Ja. Ja, ik geloof bij EVV hebben ze een keeper, dat is nog eier als toch? Daarom, keepers gewoon lang met, hè. We weer beter met de jaren. Het kraakt aan alle kanten, maar dat maakt niet uit. Ja. Vandaag, zware wedstrijd tegen Ruiver, is het altijd, want het is een pittige tegenstander. Goeie ploeg. En dat was vorige week ook bij Zwaam, ook een goede ploeg. Dus zoals iedere week we keihard moeten werken. Maar dat gaat van week tot week gaat het beter bij ons. We moeten even wennen aan het niveau, werd anders gevoetbald. Maar er is er wel steeds iedere week verbetering in. Dus we kunnen misschien een gelukje alweer. Nou ga je vandaag, een paar mooie reddingen. Het was een goede wedstrijd toch? Ik ben wel tevreden. Maar als we maar winnen is het belangrijkste. Ja, goed zo. En dat pilsje staat al te wachten. Ja, dat hoop ik toch zeg. Godsamme. Dankjewel.